What do we really care about as a church? Waar zitten we echt? Daar zetten we onszelf op in als gemeente. What are the values that drive us? Do we take time to think about those things? Wat zijn de waarden die ons aansturen? Wat laat ons dingen doen? It's one of the things that we do when we are setting up church plants. What do we value? Als we een churchplant starten, dan is dat een van de vragen. Wat zijn onze waarden? Remember when I talked about the church yesterday when we were just 7 people? Weet je nog, gisteren de kerk waar ik het over had met maar 7 mensen in een churchplant. So we just sat down together and said, what's going to drive us? What are the We gingen values? gewoon zitten en we zeiden, wat zijn nou de dingen die ons aansturen? Why are we going to do what we do? Waarom gaan we dingen doen die we gaan doen? Places of hope work on their values. Plaatsen waar hoop te vinden is, werk aan hun waarden. Because values will be interpreted into behavior. Want waarden zullen worden uitgelegd in gedragingen. So these were the ones that team came up with. Dit zijn de waarden waar dat team mee naar voren kwam. Biblical teaching, we want to be Bijbels guided by the onderwijs, word. we willen door het woord worden geleid. Worship, Aanbidding, authentic community. een authentieke gemeenschap. Hey, we want to be real people We willen echte mensen zijn. with our struggles and our challenges, as well as our successes and our perfections. Waar we ook onze worstelingen en onze uitdagingen bespreken, niet alleen maar onze successen. We want to be welcoming We willen verwelkomend zijn to people that do not know Him yet. voor mensen die hem nog niet kennen. We want to have a grace orientation to life, We willen een genadige benadering van het leven hebben. just as God demonstrates amazing amount of grace towards us. Net zoals God ons heel veel genade schenkt. Oh, we want to be part of it. They said we want to be part of a serving We community. willen een dienende gemeenschap zijn. Service will be one of our values. Dienen is een van onze waarden. Creativity and innovation. Creativiteit en vernieuwing. And excellence. What we do for God, we En want to do well. uitmuntendheid. We willen wel goed doen wat we voor God So doen. they were some of those values. Dat waren een aantal van die waarden. And I just throw them out because if you don't have values as part of your church system, you need to start thinking about. En ik laat ze zien zodat als jullie als gemeente of als churchplant geen waarden kennen, dan heb je deze nodig. Values that originate in the very heart of God. Waarden die voortkomen uit het hart van God. They determine our behaviors. Ze bepalen ons gedrag. They guide the choices that we make. Ze leiden de keuzes die we maken. They determine how we act. Ze bepalen hoe we handelen. They determine what ministries we do. Ze bepalen welke bedieningen we gaan doen. And it's important that everybody on the team knows those values because we fall back on them. En het is belangrijk dat iedereen aan boord diezelfde waarden koestert, want daar vallen we telkens op terug. They help us to measure how we're doing. Ze helpen ons om te bepalen of we het goed doen. And they protect us. En ze beschermen ons. Especially as a church plant, when others want to join us, I always take time to go through the values. Als we als churchplant anderen erbij krijgen, dan neem ik ze altijd mee de waarden door. So from yesterday, why do you guys always meet at 2 o'clock? Bijvoorbeeld gisteren, waarom gaan jullie dan 2 uur samenkomen? Why do you look so informal? En waarom zien jullie er zo informeel uit? I've had these kind of questions. Die vraag heb ik gehad. And I fall back on the values. En This dan is kom ik why. terug op de waarden. Dit is waarom we dat We doen. value people more than we value what people wear. Wij vinden mensen belangrijker dan wat ze aan hebben. Because one of the problems that we face sometimes, Want een van de problemen die we soms I'll be honest with you, as Adventists, als adventisten, we take values that belong way down here. we nemen waarden die eigenlijk helemaal onderaan horen te staan. And we push them way up here. En we duwen ze helemaal boven. And the ones that belong way up En here, degenen die juist heel bovenaan horen, be pushed down to way down die here. drukken we helemaal omlaag. This is the importance of values. Dat is het belang van waarden. Places of hope consider their values. Plaatsen waar hoop is, die denken na over hun waarden. To be value driven. Zo zijn waarden gericht. Like the iceberg. Net zoals een ijsberg. There's a lot of things that are under the surface and we need to work on the things that are under the Er zijn surface. heel veel dingen die zijn onder het oppervlak. Maar daar moeten we juist heel veel tijd aan besteden. Because ultimately they will come out in our behaviors. Want uiteindelijk zal het tevoorschijn komen in ons gedrag. We say a lot of things, We zeggen een hoop dingen, but actually it comes out in how we behave. maar het komt echt naar voren in hoe je gedraagt. What I really truly value will come through in our behavior. Wat ik echt waardevol vind, zal tot uiting komen in ons gedrag. Some of you may be aware of the I-Corps.
How many of you heard Heb je wel eens van I-Core gehoord? I-Core? That's something that's coming out, real focus on young people and a value-based church. Dat is een focus op de jeugd die we in de kerk willen houden en een waardegerichte gemeente. Helping churches to actually look at the things that they value. It's a very useful tool. I just mentioned it in passing. Ik noem het even tussendoor. Values. What should we care about? Waarom zouden we er ons druk over maken? What are we really driven by? Waar worden we echt door gedreven? I have to say, and I'll be very honest with you, God has really worked on my life on this one. Dit heeft ook mijn leven sterk beïnvloed. I want to tell you, as a pastor, it's very easy to say lots of nice things. Want als predikant is het heel makkelijk om heel veel mooie dingen te kunnen zeggen. You know, sometimes we can even be on autopilot, right? Soms kun je zelfs op automatische piloot preken. I said yesterday, the longest journey we take is from our head to our heart. Gisteren zei ik het, hè? Van je hoofd naar je hart is de langste reis om het af te leggen. It's our hearts where the values lie. Want in je hart liggen je waarden. I remember this. En onthoud, I don't know if you have, do we have stewardship directors in our churches? hebben we in onze gemeenten rentmeesterschapspersonen? Any church you have stewardship office? Nee, geen zaaldiaken, dat is iets heel anders. Somebody that reminds us that we need to, sometimes pay money. Iemand die ons af en toe eraan herinnert dat we bepaalde bedragen moeten overmaken. A treasurer, well, yeah, the treasurer will do that. Niet de penningmeester, maar degene die helpt dat de penningmeester geld ontvangt. Well, I can't. I had that guy came to me, Zo iemand kwam naar mij toe and he said to me, Pastor, you're going to have to preach next Sabbath. en hij zei, dominee, je moet volgende Sabbat echt I said, I prediken. can't. I'm somewhere else. I'm in my other church. Ik zei, nee, dat kan niet, ik ben in een andere I've gemeente. got 3 churches. You know, I can't come every week. Ik kan niet iedere week komen, ik heb 3 He gemeenten. said, but it's a special day. Maar het is een speciale dag. It's stewardship day, Het is and rentmeesterschapsdag. I can't find anybody. En ik kan niemand vinden. So you need to do it. Dus u moet prediken. Well, I can't do it. En ik zei, ik kan niet. I mean, he begged and he begged and he begged. En hij bleef maar smeken. And since it was a special day, En aangezien het een bijzondere Sabbat was, some churches have lots of special days. en sommige gemeenten hebben heel veel speciale dagen. Okay, I better do it. Dus ik dacht, laat ik het maar doen. We're going to have to talk about money. We moeten over geld praten. Half of the members won't turn up for this one. De helft van mijn leven zou ik niet komen luisteren. So I prepared a little message. Dus ik maakte een kleine preek. Actually, that Sabbath, it was quite surprising. Nou, die Sabbat was heel apart. Church was full. De kerk was vol. And I preached. En ik preekte. And I thought it went quite well. En ik dacht dat het best wel goed ging. And I remember that sermon. En ik herinner me die preek nog. I remember one of the points of that sermon. En ik weet nog een van de punten die ik zei. Because I said, as one of my great points, I said, and if you see somebody in need, you need to help them. En ik zei dus als een van mijn hoofdpunten, van als je iemand in de nood ziet, dan moet je hem helpen. God has blessed you to be a blessing to others. God heeft jou gezegend om een zegen. Dat sounds nice, doesn't it? Dat klinkt mooi, hè? That just flowed. Dat gaat mooi erin. I finished the sermon. En ik maakte de preek af. I was happy with it. En ik was er blij mee. I think the members were happy with it. En ik dacht dat de leden ook. You know how it is at the end of a service. Weet je hoe dat aan het eind van de dienst You is? know, most part we go to the back of the church and we shake everybody's hands. Handje schudden aan de deur. And if it's a really, really good sermon, En als het een hele goede preek is geweest, we make sure we shake hands with everyone. dan gaan we met iedereen handjes schudden. Go into the car park, drive around a few times in the car park just to make sure. Parkeerterrein even rondrijden. Did I say hello to you today? Heb ik je vandaag dag gezegd? Pastor, that was a great sermon. Thank you. Oh, dat was een fantastische preek, weet ik wel. Thank you very much. Ja, hartstikke bedankt. Finished the sermon, got in the car. Dus ik had een preek klaar. I'm going to head to my church plant. En ik ging naar een churchplant. I've got my wife in the car, Ik had mijn vrouw in de my daughters in the back, mijn dochters achterin. and 2 members from the church who are coming with me. En 2 leden van de gemeente kwamen met me mee. We're driving. We rijden. And the members in the pastor, that was a lovely sermon. En de leden zeiden, dat is een prachtige preek, meneer dominee. I said, thank you very much. Dankjewel. And we're driving. En we zijn hier nog It should even. really take about 15 minutes to get to where I need to Het be. is een kwartiertje rijden. To the church plant that starts 2 o'clock. Oh, naar de gemeente die om 2 uur begint, de churchplant. Except as we're driving, suddenly in front of me I see a queue of cars in a place where there shouldn't be a queue of cars. Dan zag ik ineens een hele file van auto's staan die er normaal niet hoort te staan. And there is a lady and she is about 5 cars ahead of us En er is een dame, 5 auto's voor on the ons, road op de weg. and she is banging on the windows of the cars. En zij staat op de ramen van de auto's te So I staan. keep watching as windows go down, there's a quick conversation, the window goes up and then she comes to the next car. En het raam gaat omlaag,
klein gesprek, raam gaat weer omhoog en ze komt naar de I volgende. think what's going on here? En ik dacht, wat gebeurt hier? And eventually she comes to my car. En ze komt uiteindelijk bij ons. Who's in auto. my car? En wie zit er in mijn My auto? wife, Mijn vrouw, my kid, mijn kind, 2 members. 2 leden. That was a nice sermon, Pastor. Dat was een mooie preek. Down goes the window, which is yes. Ja, het is hè. And she tells me this story En ze vertelt een verhaal about her husband having a heart attack. over een man die, haar man die And een hartaanval he's heeft. in hospital. En hij zit in het ziekenhuis And she can't get to the hospital without, you know what's coming, without some money. en ze moet naar het ziekenhuis, maar ze kan er niet komen zonder een beetje geld. Could you help me? Kunt u me helpen? What have I just said in my sermon? Wat heb ik net in de preek gezegd? If somebody, no, listen, this was a serious moment for me. This was a wake-up call. This was a value assessment. Dit was voor mij een heel belangrijk moment. Pastor Simon, you can say lots of beautiful things, and God set this up. Dominee Simon, je kunt prachtige dingen zeggen. Absolutely, no question, this is a God moment. Dit is een prachtig mooi verhaal. Pastor, that was a lovely sermon. Dat is een hele preek. And now I've got crazy woman En nu heb ik een gekke vrouw. who was asking for money Die vraagt om geld. from my car. Uit mijn auto. And I know I've got some. En ik heb I didn't put it all in the offering, you know. Ik heb niet alles in de collector gestopt. I've got 10 pounds. Ik had 10 pond. That's for my takeaway in the evening, Dat is voor after a long day. na een lang werk vanavond lekker een thuisbezorgd. You know how it is. What am I going to do? Wat ging ik doen? I've got the members in the back. Ik heb die leden achterin. Beautiful sermon, Pastor. Mooi preek eigenlijk wel. I've got my daughter and I'm trying to model faith to her. En ik heb mijn dochter daar zitten en ik probeer I've got my uit te wife dragen. who listens to me every week, En die luistert iedere week naar mijn preek. who lives with me. En zij woont met me And samen. she knew what was going on in my En heart. zij wist wat er in mijn hart It's a omging. good job there was kind of a gear stick between us. Het was wel goed dat er een versnellingspook tussen Because I think zat. she would have gone, give it to her. Nou, waarschijnlijk geschopt en van geef het man. So it's interesting how the ladies know what we've got in our wallets. Het is heel interessant dat onze vrouwen weten wat er in onze portemonnee zit. So hand goes in and out comes the wallet. I'm shaking. Daar komt, dus ik pak mijn portemonnee. Ik moet wel schudden. Value assessment. Dit is een waardebeoordeling. I'm not doing it because I valued that woman. I'm doing it to save face. En ik doe het helemaal niet om die vrouw te helpen. Ik wil gewoon mijn gezicht Because redden. I got the members in the back. Want ik heb die leden achterin zitten. I give 10 pounds to her. Ik geef haar 10 pond. I said to her, En ik zei tegen haar, I don't know if you're lying to me, ik weet het helemaal niet. but I'm going to tell you, I'm a pastor of the Seventh Day Adventist Maar Church. ik zeg je, ik ben een predikant van de 87. And just right now, I spoke about helping people in need, and here you are. Ik heb net over gehad dat die mensen moeten helpen. En hier sta je dan. I want to tell you, and this is straight up. Dit is echt voor zijn raad. I said, I want to tell you that there is a judgment. En dit is een oordeel. I'm an Adventist pastor. Dat is predikant, hoor. And one day, you will have to give an account for this En money. je moet verantwoording afleggen voor dit geld op een zekere dag. God bless you. Wat zeg je weer? En dan weer. Weg. Oh, we smile and I tell it because it's a bit humorous, but I look back on that as a serious moment. Het is natuurlijk een grappig moment, maar het was ook een heel serieus moment voor mij. Is your head in line with your heart? Is je hoofd op hetzelfde spoor als je hart? Oh, it's so easy to go into autopilot, to say the Het right is zo makkelijk om een automatisch piloot aan te zetten en de goede dingen te zeggen. but what's really going on underneath the surface. Maar wat is er werkelijk aan de hand onder het oppervlak? We gather for worship, dear ones. Komen samen voor aanbidding. Dus You read Isaiah 6 where Isaiah encounters this living God and he says, holy, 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 there's a worshipful moment. ja, Jesaja 6 staat een prachtig verhaal waar Jesaja God ontmoet. En dat is een Godmoment. And it's beautiful to come and to worship together. En het is heel fijn om samen te But aanbidden. if you read the rest of that little story, Als je de rest van het kleine verhaal leest, God says, who shall we send? zegt God, wie zal ik sturen? And out of that worshipful moment, Isaiah says, well, you better send me then. En uit dat aanbiddingsmoment zegt Jesaja, stuur mij maar. Oh, we gather for worship, but we must also gather for mission. We moeten samenkomen voor aanbidding, maar ook voor zending. Church is the hope of the world. De kerk is de hoop van de wereld. Listen, if your church disappeared, would anybody notice? Als jouw gemeente of churchplant zou verdwijnen, zou iemand het merken? I mean, that's the question. Dat is de vraag. If it wasn't there anymore, would somebody in our community say, oh, that's a shame, they were beautiful people. Als onze gemeente zou verdwijnen, zou dan iemand uit de buurt zeggen,
Dat is jammer, het waren fantastische mensen. That could be some people are happy we've gone. Right? I mean, in certain churches in London where we steal all the car parking spaces. In sommige gemeenten in Londen is iedereen kwaad, want wij stelen hun parkeerplaatsen. All kind of glad, don't we? Ze zijn helemaal niet blij als we er zijn, maar als we weg I zijn. like to think that if we disappeared, some people would notice. Het zou toch fijn zijn als wij zouden verdwijnen, dat mensen het zouden opmerken. They were nice, helpful people. Het waren heel hulpvaardige mensen, het waren aardige Of course, mensen. the concept of places of hope is also within the kind of general conference mission to the cities plan. Dit Places of Hope past ook bij het zending aan de stedenplan, wat de generale conferentie heeft. Also called churches of influence, churches that are influencing their community. Wordt ook wel eens genoemd gemeenten met invloed. And the idea came from Ellen White. En het idee kwam van Ellen White. Where she said we should have churches that are doing a multitude of things within the community. Zij zegt dus wel een gemeente moeten hebben die een aantal dingen tegelijk voor de gemeenschap doen. Instead of our buildings being shut 6 days a week In plaats van dat onze gebouwen 6 dagen per week dicht zijn. and open on Sabbath. En alleen maar open op Sabbat. Maybe we could utilize our buildings Misschien zouden we onze gebouwen kunnen gebruiken. if we have one Als we er eentje hebben. and do something for the community in them. En iets voor de buurt doen. And she was talking about this place in San Francisco. They were doing a lot of different things. They were she called them a beehive of activity in the community. En het voorbeeld dat ze gaf was van San Francisco, waar een soort bijenkorf van activiteiten plaatsvond. She said it was through social interactions that many would come into contact with Jesus Christ. Ze zei dat juist door maatschappelijke betrekkingen mensen in contact komen met Christus. Let's look at some values. Laten we naar een paar waarden kijken. We'll start and we'll finish in the next session. We beginnen nu en de volgende sessie gaan we erop verder. And I just speak from my heart and from my experience. These are the things that I've seen to be important if we're going to be places of hope for the community. En dit zijn de dingen die ik heb gemerkt die belangrijk zijn om plaatsen van hoop te kunnen zijn in de buurt. You need to discuss these. Die moet je bespreken. You need to come up with your own. Je moet met je eigen waarden We komen. all have our own identity. We hebben allemaal onze eigen identiteit. We're all in different communities. We wonen allemaal in verschillende buurten. We all have a context. We hebben allemaal een context. But we need to work on those things. Maar we moeten aan die waarden werken. What is driving us? Wat vuurt ons aan? What is determining our behavior really? Wat bepaalt in feite ons gedrag? Is one of the values. Hier is een van de waarden. And it's not rocket science, it's simple. Het is geen wetenschappelijk moeilijk ding. Places of hope. Plaatsen van hoop. Value being connected with people. The Vind- priority of relationships. Die krijgen grote waarde aan het hebben van een contact met relaties hebben. We're trying to break down barriers, not put them up. We proberen juist muren af te breken in plaats van op te bouwen. We're trying to be accepting instead of maybe sometimes building walls. Aanvaardend zijn in plaats van dat we muren opbouwen. Sometimes it can be so difficult to get to us. Het kan soms zo moeilijk zijn om bij ons To te be komen, part of us. om deel van ons te worden. The priority of relationships. De voorrang voor relaties. And of course that takes courage. En dat vergt moed. You know, many of the things that I've done Heel veel dingen die ik gedaan are heb, kind of against who I am, kind of shy Englishman. gingen in tegen mijn aard, want ik ben een beetje een verlegen Engelsman. No, there are some things, and sometimes we don't step out because it takes some courage. Soms doen we dingen niet omdat het moet verder. When I want to go and talk to the councillor or the mayor, Als ik met de wethouder of met de burgemeester wil there are praten, other things I could do in my day, dan kan ik andere dingen gaan doen die dag hoor. but I've just got to pray and have a little bit of courage. Maar ik moet gaan bidden en moed vatten. Because God can surprise us Want God kan ons verrassen. when we take a few steps in His name. Als we stappen zetten in zijn naam. The church that goes out, De kerk die naar buiten treedt. that fosters relationships. Die relaties belangrijk vindt. Wat We is zien het daar niet? niet. We zien jou daar niet. Oh, it's okay. Ja. Ja. I didn't get that one. What was that? They want to see me too. Oh, how's that? That's okay. That was fun. Yeah, you Go on. Where are you? I'm here now. Hello at the back. Is that okay? You'll be in here soon. Don't worry. No, it's this one. That was that one. Listen, remember the story of Ruth. Ruth, We hebben Naomi? het verhaal van Rut. you remember what happens? That little conversation Een klein gesprekje. where Ruth says, Als Rut zegt, "Your people uw volk will be my people." is mijn volk. That's a value. Dat is een waarde. What if we said that about our community? Als we dat nou eens over onze wijken zouden zeggen. Those people will be my people.
dit volk wordt mijn volk. When I'm planning a church or I start pastoring a new district, Als ik naar een nieuwe gemeente ga of I've learned to go in with the mentality, I'm not just pastoring, this church of 30, 40, 150, whatever it is. dan ga ik niet naar die gemeente toe en te zeggen, ja, ik ga die 150 mensen ga ik dienen. God has placed me here to pastor this town. God heeft me hier geplaatst om voor deze stad And who do te I need to talk to? Met wie moet ik praten? And I make that list. En dan maak ik die lijst. There are other religious leaders in this town I need to connect with. Er zijn andere religieuze leiders, daar moet ik ook mee contact There hebben. are people I need to talk to. Er zijn mensen waar ik mee moet spreken. These people are my people. Deze mensen zijn My mijn church is mensen. here, these are my people. Mijn gemeente is hier, dit zijn mijn mensen. It's an attitude. Dat is een houding. So often the huddle, Zo vaak zijn we zo'n klein clubje. we seem to be afraid We lijken wel bang te zijn. of people around us. Dat er zijn mensen om ons The heen. truth is, God is working around us and needs us to connect. Maar God is om ons heen aan het werken en Hij wil dat we verbinding leggen. Ellen White says the work which Christ came to do in our world was not to erect Het barriers werk wat Christus in de wereld kan doen, was niet het oprichten van barrières. and constantly thrust upon the people the fact they are wrong. En voortdurend aan de mensen toewerpen dat ze fout zitten. What do we value? Wat vinden we waardevol? What do we value? Which means we need to come out of our four walls into the community. We moeten dus buiten onze 4 muren binnen de gemeenschap zien te komen. Jesus said you're the salt Jezus zei, je bent het zout of the earth. van de aarde. We value being highly connected to people. Wij vinden het heel waardevol om nauw contact te hebben en verbonden te zijn met mensen. Have you noticed that sometimes people aren't coming to where we are? Heb je wel eens gemerkt dat mensen niet komen naar waar wij zijn? Alright? We need to invade other spaces. Wij moeten andere plaatsen juist binnentreden. Ja, binnentrekken. When Jesus opened his ministry, he said Toen Jezus met zijn bediening begon, it here, the Spirit of the Lord is upon me, zei hij, de geest van de Heer is op mij. and he's going to do all these things. En hij gaat al die dingen doen daar. He has sent me. Hij heeft mij gezonden. There's a sending. Er is een zending. Jesus was the sent one. Hij was de gezondene. The Word made flesh. Hij was het woord dat vlees was He geworden. dwelt among. He could have stayed in Hij heeft heaven. onder ons gewoond. Hij had in de hemel He kunnen could have blijven. dropped leaflets from the sky. Hij had uit de lucht foldertjes kunnen laten There could have been a vallen. lot of things he could have done that didn't mean that he had to come and live with Hij had us. heel veel andere dingen kunnen doen waarbij hij niet onder ons had hoeven wonen. But he became flesh and dwelt amongst us. Maar hij werd vlees en kwam onder ons wonen. And what a story he gave us to tell. En wat voor een mooi verhaal heeft hij ons gegeven om te vertellen. The apostles did it. They met, if you read Acts, they met in the temple courts. De apostelen deden het ook. Ze ontmoetten elkaar in de tempelhoven. What was that about? Waar ging dat Well, voor? that's where all the people were. Want daar waren alle mensen. It's a public Het place. was een openbare And that's plaats. where you would find them, in the En daar temple stonden courts. ze in de hof van de tempel. We need more temple court ministries. We hebben veel meer tempel Third place ministries. bedieningen nodig. Where are the people? Waar zijn de mensen? Because that's where we're going to be. Want daar gaan we naartoe. Connected We moeten with verbinding leggen. people. I don't have time to tell you this. Dit is te veel om te vertellen. Being connected. Wees verbonden. Churches of hope. Places of hope. Kerken en plaatsen van hoop. Value connectedness. Er is echt een grote waarde aan verbinding. Alright, second value. De tweede waarde. And you can say that's a nice value, or you can say no, we don't agree with that. But come up with your own. Je kunt er van alles van vinden van die waarden. Maar verzin ze zelf maar. But I tell you, a church that isn't connecting with the surrounding community is on death row. Iemand, een gemeente die zich niet verbindt aan de buurt om hen heen, zit in de dodencel. Unless we have lots of children. Tenzij we heel veel kinderen krijgen. The word became flesh and dwelt with us. Het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. We must dwell. We moeten onder de mensen Be wonen. a blessing to the people in our community. Om hen een zegen te kunnen geven. Here's another value. Hier nog een tweede waarde. They meet people where they are and they serve their community. The value of serving. Ze ontmoeten mensen waar zij zijn en zij dienen de gemeenschap. You know, I've discovered, and this is kind of interesting, Ik heb ontdekt, en dat is interessant, that when a church has a cause, dat als een kerk echt
Ja, een cause, ja, een doel. Cause. Een doel heeft, ja. Yeah. It attracts people, Dan trekt dat mensen aan. especially younger people. En vooral jonge mensen. I was in where was I? I think Serbia. Ik was in Servië I met a church planter there, en daar ontmoette ik een kerkstichter. planting churches in New York, actually, one of the big cities. En hij was eigenlijk een church planter in New York. Yeah. And this guy goes into a new area of the town. En hij gaat naar een nieuw deel van de stad. Sometimes there are no Adventists. Soms zijn er helemaal geen adventisten. And he's planting churches. En hij plant gewoon gemeentes. They're growing churches. En een groeiende gemeentes. I said, how are you doing that then? Ik zei, hoe doe je dat dan? You don't have a core team? Je hebt helemaal geen No, he kerk. says, I make one. Nee, zegt hij, dat maak ik. I said, well, how do you start? Maar hoe start je dan? He says, well, I go into a town or a part of the city. Ik ga naar een gebied waar ik ga There's something to werken. think about if you're in a city. En in een deel van de And he stad. finds out what the needs are. Hij ontdekt wat de behoeften Chooses zijn. one of them. En kiest er één uit. And then says, I'm going to do something about this. Daar ga ik iets aan doen. And then he begins to network in that community to find others who are interested in doing something about that cause. Dan gaat hij netwerken in die gemeenschap en zoekt mensen op die mee willen werken om aan dat probleem iets te doen. And he says it's interesting that people, because of the cause, because of, what is it right? Plastic in the oceans. Have you heard that one? Ja, bijvoorbeeld plastic in de oceanen. Sky News. So all on Sky News. Ja, iedereen weet ervan Have you got tegenwoordig. it here? Ja, Good. Plastic. This is the new problem. dat is het nieuwe probleem. All right. Now that's something to think about. Dat is iets om over na te denken. How are you using plastic? Does the church have something to say about plastic? Hoe gebruik jij plastic? Yes. Kijk iets te zeggen over plastic. You know, too often we're all thinking about what's coming. Heel vaak hebben we over You know, wat er heaven gaat is komen. coming. Ja, de hemel komt eraan. We don't worry about what's going on here. We maken ons niet druk over wat er hier No, gebeurt. no, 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 no. Helemaal niet. The point is that you and I, as beautiful people, Het punt is dat wij als prachtige mensen, and I'll talk about this on, we're called to bring a piece of heaven here. het is onze taak om de vrede van de hemel En nou- hier te brengen. Nu. Oh, your will be done on earth as it is in heaven. U wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Can we reach forward and bring it? Sometimes we're too future We oriented. zijn veel te gericht op de toekomst. So plastic in the oceans, that's the cause. Dus er is hier een zaak. Plastic in de oceaan. If I'm pastoring a church on the coast, Als ik aan de kust een kerk bedien, I'm going to say to the community, boy, we better go and clean up our beach. dan ga ik zeggen, we gaan ons strand opruimen. Who's interested? Wie doet er mee? Some people might be. Sommige mensen zullen meedoen. And then I'm rubbing shoulders with people on a En cause. dan ga ik met ze om. Want het zijn And samen this is voor een what this zaak guy bezig. in New York is Steve. En dus die Steve in New York, You know, this guy is, and then he gets some kind of in a discipleship track. It's kind of interesting how hij he heeft een works. interessant discipelschap traject. He's got it in his head. Dat heeft hij in zijn hoofd. Intentionality. Heel doelbewust. And he's baptizing people who join the En cause, hij doopt mensen die zich aansluiten bij die who zaak. just by walking and sharing life with him, Die doordat ze met hem het leven delen, make decisions for the greatest cause. gaan kiezen voor een besluit over de grootste They zaak. become the new core team. En zij worden het nieuwe kernteam. And he's planting churches. En hij plant gemeentes. There's something about a cause. Er is iets, als je een zaak hebt, dat is een cause, jongens, dat is een goed woord voor It's the cause. value of being relevant Want dat is een kwestie van relevant zijn. to what's going on around us. Want dat is verbonden met wat er gebeurt om je heen. And taking people on a journey. En je neemt mensen mee op reis. And being sure of who you are, your own identity in Jesus Christ. En ook gaat het erover dat je zelf weet wie je bent in je identiteit van Christus. Sometimes it is easier to invite people to help with a cause than it is to invite them to a worship Vaak service. is het veel makkelijker om mensen uit te nodigen om mee te doen met een zaak, als ze zeggen uit te nodigen om Christus te gaan dienen. So what cause could we as churches or church, what is it that could attract others to come and join us? Waar kunnen we mensen uit de omgeving bij betrekken als gemeente? The ministry of mercy. Het is de Ministry of Mercy, dus de Ministry van genade. Ja. Now look at this guy, this guy, Kijk hier, talking about serving his community. hij dient zijn gemeente, zijn omgeving. This was a town in England Dit is een stad in Engeland, that had markets. I don't know if you have any waar markets in je there. net van die markten. Yeah, so Wij ook. he just decides, I'm just gonna, that's where people are. Daar zijn mensen, zegt hij bij zichzelf. Temple court ministry. Dit is de tempel of bediening. I'm just gonna have a stall.
Ik ga gewoon een stalletje. I'm going to put a load of books on it. Ik ga heel veel boeken erop zetten. And the idea is you can bring a book and take a book. Je kunt dan een boekje brengen en een boekje halen. Are you guys doing this? We have Albert Heijn doet dat. You have something similar? we have something like you put a closet, an old closet before your house. You Yeah. put some books that you want to get rid of. Beautiful. Ja, bijvoorbeeld wat te geven van een kast voor het huis en boeken in, boeken uit. Het heet mini-biep. A mini It bit. calls mini library. I love it. Well, he's done it. And of course he's got Bibles and all magazines and health magazines, he's got a lot of things, and he's just mixing with them, they come off. Hij heeft er zijn eigen dingen tussen liggen, gezondheidsbladen. And I stood there with him. En ik stond erbij. And you know, sometimes when you get into conversations, En soms krijg je een gesprek. there are some people that he feels he can pray for you. En er zijn er mensen waarvan je denkt, ja, dat kan ik proberen. And so he runs around the back Dus achter de stal into a private space. is een klein privéplekje. He has a little prayer with them. En heeft hij kort gebed met mensen. And of course he can talk to them next week when they come back. En volgende week kan hij weer met ze praten. Every Friday he sends out a text message with people he's met who will need some prayer. Isn't that beautiful? En iedere vrijdag dan heeft hij een sms'je aan een groep mensen die bidt voor de mensen die hij ontmoet heeft. I was standing with him Ik stond bij hem when I met this guy. toen ik deze man ontmoette. This guy's story is incredible. Hij heeft een ongelooflijk verhaal. His name's Colin. Colin heet hij. So I met him on the store. Dus ik ontmoette hem daar bij dat stalletje. And he told me something about what he was doing. I said, that sounds interesting. Can I come and see? En hij vertelde me wat hij aan het doen was, dus ik zei, kan ik eens een keer spreken? He's in a town where we were beginning to plant a church. So I'm trying to connect. Ik kwam uit de stad waar wij een nieuwe gemeente wilden starten. And here's somebody who's serving his community. En hij was zijn gemeenschap al aan het dienen. So this guy Dus die jongen receives £70,000 as a gift. krijgt 70.000 pond als geschenk. That's a lot of money. Een heel hoop geld. Where your treasure is. En waar je schat is, nou, What values will direct you when you get 70,000? Now listen to that. welke waarde gaat jou leiden als je 70.000 pond krijgt? £7 seems a lot sometimes. Soms is 7 pond al heel veel. What would you do? £70,000 comes into your account as a gift. Je krijgt 70.000 pond als geschenk. What values are going to direct you? Welke waarden gaan bepalen wat je gaat doen? What are you going to do with that? Ga je ermee doen? Any students here? Any students? En zijn studenten zeiden, 70, if I give you 70,000, oh, that would be good, wouldn't it? Study loans finished. als onze studenten 70.000 krijgen, Some of you geen will studie pay off some of the mortgage. Of anderen zeggen, nou ik kan een beetje van de hypotheek Oh, aflossen. I wouldn't mind that you've got. Oh, ik zou een ander ook willen. Or for me, that boat. Of die boot. See, I live in Norway now. Ik woon nou in All Noorwegen. over the place. En overal meren. Maybe I should have a boat. Ik moet een boot hebben. You know what he said? Hij zei, Because he's working from a deep value. hij werkt uit een hele diepe waarde. This guy grew up as a Christian but left. Hij is opgegroeid als christen, maar hij heeft de kerk Gave verlaten. up on it. Hij heeft het opgegeven. Partly because he felt it was irrelevant. Gedeeltelijk omdat hij vond dat het niet relevant was. But came to a crisis in his life, as we often do. Maar toen kwam er een crisis in zijn leven. Gave his heart back to Hij Christ. gaf zijn hart terug aan He Christus. says, I don't want it to be like it was before. En hij zei, ik wil het niet meer dat het is zoals het was hiervoor. And I'm not going to be blaming everyone else because I'm going to take responsibility. Ik ga niet meer alle anderen de schuld geven, ik neem de verantwoording op. So he takes the 70,000 Dus hij aanvaardt die 70.000. and he purchases, he begins to lease a warehouse in this town. En in die stad koopt hij een zakenpand. And what he begins to do is he begins to network in all of the shopping centers and the big shops and the supermarkets. En hij begint te netwerken. Met alle winkels en alle grote supermarkten. And you know that a lot of these shops, they chop things away, right? En heel veel van die winkels die gooien dingen weg. Now in the UK we have, a best before date, you eat it before this date, Yeah. and an expiry date when you shouldn't be eating. Ja, je hebt van die het beste eten voor die tijd of tenminste houdbaar tot. So he's taking the stuff in between, En hij neemt dan het spul wat er net tussen zit. gathering it together Hij verzamelt het in the warehouse, in het magazijn. and then distributing it to folks in the community that would need it. En hij geeft het door aan mensen in de gemeenschap die het nodig It's hebben. not a clear Het is geen helder He has boodschap. grown this thing so much. There are so many different. You can get anything. You can even get a hospital bed from it. Je kunt van alles van me krijgen, zelfs een ziekenhuisbed. I didn't ask him how we got it. Ik weet niet hoe die eraan gekomen is, I mean, there is a bed shortage in the UK, want er is een tekort aan bedden in het Verenigd Koninkrijk. Anything. Children's clothes. Kinderkleren, alles. Look at this. All this food, tin food. Kijk al die
blikjes eten. You know, in England it's so bad now, there are certain places that rely on food banks. Sommige Right. mensen hebben nou voedselbanken waar mensen vanaf afhankelijk And it's zijn. interesting in the UK that it's the churches that are the centers for food banks. En het is nu zo in het Verenigd Koninkrijk dat de kerken het doen. People are coming to the church to get food because they don't have enough money. Mensen komen naar de kerk voor voedsel, want ze hebben zelf niet genoeg geld. This is a value. Dat is een waarde. You know, this guy now has 7 warehouses. Deze heeft nou 7 magazijnen. 7. 7. Because he values service. Want hij hecht waarde aan dienen. I was there when he gave me a call, said Simon, can you come and help me to pack a lorry? Ik was daar, want hij had me gebeld of ik kon helpen inladen. You remember the Ebola crisis in Sierra Is Leone? de ebola-crisis in Sierra Leone? See, his ministry grew. It's not just UK now, it's Het is around niet the alleen maar world. het Verenigd Koninkrijk, zijn die dingen So we gegroeid. turned up, packed this up, Dus hij to Sierra Leone. stuurde een grote container naar Sierra Leone. There's furniture and clothes and all kinds of different things in that container. In die container. This guy turns up. He is the ambassador for Sierra Leone, En hier is de ambassadeur van Sierra Leone. who turns up to thank Die daar komt Colin. om Colin te danken. for shipping this stuff out to his country in need. Dat spul te verschepen naar zijn land dat er nood is. I got to speak to him briefly. Ik kreeg hem kort te spreken. I mean, he came to this place in his limousines. There were like 3 of them. En hij kwam daar naartoe met 3 limousines, hè. And from there he went on to update then David Cameron, the Prime Minister. En vandaag ging hij door naar David Cameron, die toen nog de I just think about it, you mean what you're doing here in this little town will make its way up to the powers that be. Wat je ook doet in dat kleine rotplekje waar je zit, zal uiteindelijk terechtkomen bij de gezaghebbers. Is this how God can work sometimes? Zo kan God soms werken. Yes. Ja, Like the wedding at Cana, Jesus. lijkt aan op de bruiloft in Cana. Who were the only ones that got to see the miracle? Wie waren de enigen die het wonder gezien hebben? Don't miss the point. Vergeet dat niet. Did the host get to see it? Heeft de gast hier het gemerkt? Did the guests know? Hebben de gasten het geweten? The only people who saw the miracle De enige mensen die het wonder gezien hebben, were the servants. waren de dienaren. The ones who were serving Degenen die dienden. got to see Jesus. Zij kregen Jezus gezien. Jezus werk. Places of hope. Plaatsen van serve hoop. Dienen. their community. That's a Hun big gemeenschap. story. Dat is een grootste vraag. We can start small. We kunnen Simple. gewoon heel klein beginnen. Who is it within my networks that needs some help? Wie binnen mijn netwerk heeft hulp nodig? Who as a church can we help? Wie kunnen wij als gemeente helpen? What are the needs in our community? Wat zijn de behoeften in onze gemeenschap? Is there a cause that I can invite others to be with me? Is er een goed doel waar ik anderen bij kan betrekken? If we are too small, Of, als we te klein zijn, is there a cause already in my community that we can join with volunteers to help them is accomplish? er al een goed doel gaande in onze gemeenschap waar wij ons bij kunnen aansluiten als kerk? Why start something new when it's already happening? Waarom iets nieuws beginnen als het al geholpen wordt? Why can't I be salt and mingle Waarom kan ik niet het zout zijn en mij vermengen with those who are trying to do something positive and good for the well-being? met hen die zich inzetten voor iets goeds in de maatschappij? It's 2 values. We'll continue Het zijn 2 waarden. in a few moments. Over een tijdje gaan we verder. Het is nu pauze. Thank you for listening. Dankjewel voor het luisteren. We gaan even nou